Alright, de coolste feesten van het jaar is aangekomen. Halloween. Nu, met SOS Reptiel, wij hebben hier de beste dieren ervoor. Alles draait rond slijmerig en akelig en poten en bla. Dus wij hebben de coolste dieren om Halloween te vieren. En vandaag gaan we er enkele uithalen om wat dichterbij te kunnen tonen aan jullie. Veel plezier. Een algemeen weetje, een algemeen ding bij spooky dieren is hoe meer poten, hoe enger ze overkomen. Dus we hebben eigenlijk vandaag het ideale dier hiervoor mee. We hebben een van onze miljoenpoten mee. Dus onze reuze miljoenpoot. Dit dier is meegereisd via cargo uit Ghana. Dat is eigenlijk een typische oproller, dus als ze zich bedreigd voelen, gaan die altijd mooi gaan oprollen en verstoppen zich onder het hout. Nu, ze hebben tal van pootjes, heel veel pootjes, maar ze hebben er belangrijk geen miljoen. Meestal bij een miljoenpoot hebben ze tussen de 80 en de 400 poten. En ze leven eigenlijk vooral van rotte dingen. Dus ze eten rot hout, rot fruit, rotte groenten en zijn eigenlijk prima opruimers zo in het wild. Nu, ze behoren tot de klasse van de Diplopoda en verschillen zo van de duizendpoten. Omdat het grote verschil tussen een miljoenpoot en duizendpoot, als eerste een duizendpoot zou nu al 20 keer in mijn vinger hebben gebeten. En een duizendpoot heeft eigenlijk maar 1 paar poten per segment, waar dat de miljoenpoot er 2 heeft per segment. Dus hebben ze wel meer poten. Miljoenpoot, duizendpoot, dus meer poten bij een miljoenpoot, maar belangen geen miljoen natuurlijk. Er zijn zelfs duizendpoten die meer poten hebben dan een miljoenpoot. Een van de grootste angsten van bijna iedereen begint bij de spinnen. Nu, bij SOS Reptiel hebben we redelijk wat spinnen zitten. Het grote deel is vogelspinnen. En vandaag gaan we eens even focussen op deze. Dit is Lasiodora difficilis. Het is een vogelspin, zoals jullie misschien wel kunnen zien. En eigenlijk redelijk agressieve. Nu, van de vogelspinnen, de meeste vogelspinnen zijn eigenlijk niet gevaarlijk. Er zijn maar enkele soorten die zelfs mogelijk dodelijk kunnen zijn. Lasiodora difficilis is niet dodelijk, maar zoals elke spin is deze wel giftig. Die hebben giftanden. Giftanden zijn als 2 haakjes die onderaan het kopborststuk zitten, waar dat ze mee hun prooi gaan injecteren met gif. En die prooi zal vervolgens paralyseren en gaan oplossen binnenuit. Dus nadien gaat hij eigenlijk gewoon maar simpelweg zijn prooi moeten gaan opslurpen. Misschien nog een leuk weetje. Vogelspinnen, als ze zich gaan bedreigd voelen, op het achterlijf zien we tal van haartjes, maakt een extra creepy. Die haartjes op het achterlijf kunnen ze eigenlijk gaan bombarderen. Dus met de achterpoten wrijft hij op het achterlijf en gaat hij eigenlijk die brandhaartjes, heet dat, gaan afschieten naar zijn belager. Wat in dit geval mij kan zijn. Die haartjes zelf gaan irriteren, waardoor je zelfs tijdelijk blind kan worden. Dus niet te dicht achter een vogelspin staan, zoals ik. Een van de gevaarlijkste vogelspinnen ter wereld is de Syriophagophus hainanus. Nu, dat is een Chinese vogelspin. Die zijn gif is zodanig sterk dat hij heel makkelijk zelfs een rat kan gaan paralyseren, gaan verdoven. En zou potentieel ook heel gevaarlijk zijn voor de mens. Nu, het gif zelf is zodanig uniek dat het gif van die vogelspin enkel maar bij die soort voorkomt. Het heet dus de hainantoxine en is eigenlijk genaamd naar de naam van het dier zelf, Syriophagophus hainanus. Hier zijn we aangekomen bij onze Afrikaanse klauwkikkers. Nu je ziet kleine spierbundeltjes, en wat er heel speciaal is aan die klauwkikkers, is de vorm van de poten. Dus die voorpoten gebruiken ze eigenlijk om hun prooi te grijpen uit het water en direct naar hun mond te brengen. De klauwkikker zelf kan, wat het uitzonderlijk is bij kikkers, ook heel makkelijk achteruit zwemmen. Dus met die voorpoten kan hij zichzelf achteruit duwen en zwemt hij zo eigenlijk in de achterwaartse richting. Een leuk weetje nog van onze klauwkikkers. Vroeger werden ze vooral gebruikt in experimenten, en zo zijn ze eigenlijk ook als exoot terechtgekomen in tal van landen, waaronder ook in Frankrijk. Nu, die exoten werden gebruikt als experimentdieren, vooral voor vruchtbaarheidstesten te doen. Nu, dat klinkt een beetje vreemd. Waarom gaan we een kikker gebruiken voor vruchtbaarheidstesten? Voordien gebruikte men muizen. Ging men muizen gaan injecteren met vrouwelijke urine en later autopsie doen op de dieren om eigenlijk te zien dat er ontwikkeling was op de eileiders. En bij de klauwkikkers injecteerden ze de urine en tussen de 5 en de 24 uur produceerde die kikker eieren bij urine van zwangere vrouwen. Dus zo kon men eigenlijk heel makkelijk nagaan of een vrouw in verwachting was of niet. Nu, probeer dat niet thuis. Probeer niet op de kikker te plassen. Maar het werd dus wel degelijk gedaan. Ondertussen zijn er al iets vernuftere methodes ontwikkeld om dit te doen. Binnen het asiel zitten er ook een aantal herslangen. Nu, een van de gevaarlijkere
is onze Texaanse ratelslang. We hebben er 2 zitten. Nu gaan we vandaag Django, de ratelslang, wat eten geven. Dan ga ik wat uitleg geven over de werking van het gif en het dier. Nu, Django is altijd heel goed op zijn weerhouden en weet heel goed wat er gebeurt. Nu, wat dan als eerste zin. Met zijn pitorganen, dus de gaatjes die eigenlijk voor zijn ogen zitten, zoekt hij momenteel warmte. De beste plaats wat er warmte te vinden is momenteel, is recht voor hem, dat ben ik. Maar we gaan hem dus de prooi aanbieden die opgewarmd is. Prachtig. Straks zul je zien, Django, de ratelslang, is een adderachtige. Nu, specifiek bij adderachtigen, die hebben eigenlijk uitklapbare giftanden. Dat zijn solenogrief. Met die giftanden kunnen ze eigenlijk uitklappen en de prooi heel diep gif gaan injecteren. Nu, eens het gif binnen is, zal hij zijn werk gaan doen. En in dit geval zal hij eigenlijk zijn prooi gaan doden en gaan verteren. Nu hoor het, ratelslangen, die hebben een hele mooie ratel van achter op het puntje van de staart. Binnen de ontwikkeling van de reptielen zitten die eigenlijk vers van al, want die hebben eigenlijk een afweermechanisme ontwikkeld die lawaai creëert. Dus als ze zich bedreigd voelen, of ze zien iemand die te dicht komt terwijl ze eten aan het geven zijn, gaan die eerst die ratel gaan schudden om zo eigenlijk belagers weg te houden. Zodra Django begint te eten, dan moet je goed gaan kijken naar de tanden zelf. Ga je zien dat hij eigenlijk de giftanden naar buiten brengt in de prooi en zo de prooi naar binnen trekt. Dus het gif van ratelslangen werkt eigenlijk zeer lokaal. Het zal een cytotoxisch effect hebben. Stel nu dat wij worden gebeten door een ratelslang in onze handen of in onze voet, zal dat op eerste locatie eigenlijk zorgen dat er weefsel zal afsterven in onze hand, in onze armen en verder te zien hoe ver het gif loopt naar boven toe, naar de borst. Zonder nodige antigif kunnen wij sterven door zo'n beet. Dus hier hebben we een van onze 3 nijlvaranen. Nu, nijlvaranen zijn nogal gekend omdat ze wel moeilijker rustig te krijgen zijn. Dus een iets wat agressievere soort. Nu, vandaag gaan we ze eten geven, zoals je kan zien. Ze zijn heel defensief, kunnen heel agressief uit de hoek komen. Altijd het hongergevoel. Nu, varanen zijn eigenlijk carnivoren. Er staan 3 soorten varanen die fruit eten. Deze is er een van. Deze eet heel duidelijk graag vlees. En we gaan hem wat kuiken geven. Varanen hebben in het algemeen alleen maar scherpe tanden. Die bedoeld zijn om vlees te gaan verscheuren. Zoals je ook kan zien, scherpe klauwen. We hebben hele scherpe nagels om natuurlijk als eerste gemakkelijk te kunnen klimmen. Maar we gaan ook die gaan gebruiken om zich te gaan verdedigen. En zoals je net al zag, de staart gebruiken ze dus als zweep. De varanen zijn veel verraten. Gaan zowel dode prooien gaan verorben als ze terugvinden, of prooien vangen. Nu is de prooi te groot, gaan ze die proberen gewoon in stukken te schudden of te sleuren. Maar de prooi moet nooit dood zijn voor de varaan om op te kunnen eten. Dus die hebben eigenlijk een hele brede keel, waardoor ze hele grote prooien in één keer kunnen op gaan eten. Stel dat een varaan in een situatie komt waar je bijvoorbeeld een nest met kleine kuikentjes vindt, zal hij al die kuikens levend opeten. Dan worden die eigenlijk gewoon levend verteerd. Slangen worden al van sinds de Bijbel beschreven als misbaksels en slecht en alles van domination die er maar bestaat. En zoals deze tijgerpython, een hele mooie tijgerpython, zijn die ook gevaarlijk. Nu, de tijgerpython is op zoek naar zijn prooi. Ik ben net iets te groot, denk ik, hoop ik, voor hem om op te eten. Nu, het is een dier van 2,5 meter. Misschien een kleine 3 meter. En is eigenlijk capabel om een volwassen mens te doden. Nu, tijgerpythons, in vergelijking met de ratelslang, wurgt zijn prooi en doodt via wurging dus zijn prooien. Dus hij gaat zich rond
zijn prooi gaan wikkelen, gaat de bloedtoevoer gaan afsnoeren of de luchttoevoer blokkeren, waardoor dat de prooi gaat sterven en eet hij die vervolgens in één geheel op.